De Pois-supermerk aan de Wilgenstraat in Ljouwert is snel op nij vallen. De oorval terug 2 maanden vond correct van sluitingstijd plak en daardoor weer er nog een behoorlijk tal klanten in de winkel. Een van de oorvallers bedreig een cashier en kreeg een onbekend bedrag mee. In oktober was deze supermerk ook al eens vallen. Het tal klanten van de Friese voedselbanken rent de laatste paar weken hut op, gemiddeld maar zo'n 30%. De stijging is benam grut in Ljouwert, Drachten en op het Jereveen. Oorzaak is de economische crisis en benam krijgt voor de crisis zie je een soort mensen help. De kei van de 44-jarige Jasper S. van Oud-Woord binnen verkocht. Het melkvee van de vertochter van de moord op Marianne Vaatstra is naar boerderijen in Friesland en Greensland gaan. Een paar bisten binnen naar het slachthuis afviert. Op het boerenbedrijf staan een lietse 100 kei. Het woudergemaal op Alemmer wordt het omzetten om al het deelslag van de oranje dagen te verwerken. Ook maar de crisisdagen wordt er nog een soort wetter verwachten. Om te staan van het wetter op de Lauwersmar en op de Waadzee heeg is, kan het wetter alleen nog op het IJsselmeer voortkomen. Joen en vannacht rein bij een graad 8, mooi buien, maar aan de kust kans op tonger. De temperatuur loopt dan om de 10 graden heen.